Luister vaker naar dingen dan het schepsels. De stem van vuur wordt gehoord. Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Ja, Bradangasa Cultuur TV, live in de uitzending Kruiskade, West-Kruiskade natuurlijk. En natuurlijk, hoe dat een principe, ja, TFSA Kruiskade moet je wel hier langskomen, want ja, asani esa, lekker eten, dus Sani, wat je nodig hebt kan je hier altijd kopen. Mensen, we zijn aan de Kruiskade, winkel Toko Kondremang. En natuurlijk praten we hier met de eigenaar. Krishna Jodia. Krishna, hoe gaat het? Gaat goed. We doen ons best, jawel. Zo. Ik loop vaak langs, ik koop ook wel eens mijn spullen hier. En hoe gaat het? Hoe is het? Want tegenwoordig gaan de mensen komen bijna niet uit met de geld. Maar hoe gaat het met de drukte? Weet je? We mogen niet klagen. We zitten op de Kruiskade, we hebben een mooie A-locatie. Maar de mensen zijn gewend geraakt aan het Surinaamse winkel. Dus hier kan je van alles vinden. 99% hebben alles in huis. 99% alles in? 99% proberen alles in huis te hebben. Goed zo, want tegenwoordig wat los aan niet. En je weet het toch soms, boy. Kijk, je ziet net zelfs zo proppen. Dus nergens te krijgen. Komt niet uit Suriname. We proberen het uit andere landen te krijgen, maar we hebben het wel in huis. Maar zo'n proppen mag niet naar Nederland komen, hè? Nee, maar dus er zijn mensen die uit Italië laten komen, Spanje laten komen, Mexico laten komen. Maar het is Suriname. Dus kijk, het lijkt precies op Suriname. Maar waarom mag het niet uit Suriname? Wat er op gezegd wordt op de groothandels, er wordt te veel gespoten. Er wordt te veel gespoten in Suriname, vandaar dat er niet mag geïmporteerd worden. Het is jammer eigenlijk, want producten worden goed verkocht hier van Surinaamse producten. Ja, want die soprop is een van de lekkerste groenten. Ja, klopt. Ja, klopt. Maar jij van jou komt uit? Nee, wij halen ze uit Mexico, Italië, Spanje. Dus wat we al op de groothandels kunnen vinden, pakken we ze gewoon. Maar het mag ook niet uit Mexico. Dat weet ik niet. Kijk, als het op de groothandel staat, betekent ze hebben het gekregen ergens van. Dus het zal wel gelegaliseerd zijn, alles volgens de papieren. Dus als het op de groothandel is, dan pakken we het gelijk daar zo. Alles wat jij hebt is gewoon legaal, is goed, is perfect. Alles compleet, helemaal compleet, ja. Mooi zo mensen, jullie horen het hier in deze winkel staat alles in de sopropo. Dan natuurlijk kunnen we kijken, die sopropo die is er hier hoor. Hier lekker verkrijgbaar. Dus als mij tegen, het is er niet. Het is hier, Toko Kondremang. Ze hebben het. En natuurlijk, hier kan je het krijgen. Alasanjabaya. Maar het gaat om die sopropo. Dat je een certificaat moet hebben voor Mandoro. Maar deze meneer geeft aan, alles is perfect hier. Het is netjes, legaal. Ja, noem maar op. Dus hier mag het wel. En het is vanuit de landen waar het wel mag. Ja. Alassane, ja. Mooi zo. En heb je nog familie in Suriname? Merendeels van de familie zit allemaal aan deze kant. Alle jongeren zitten bijna aan deze kant. De ouderen die er waren, die zijn ook overleden. Maar alle jongeren zitten bijna aan deze kant. Oké, maar je maakt vakelijk dingen mee. Je maakt wel vakelijk dingen mee hier in de winkel. Alassane, heb je een verhaal wat echt bijzonder is? Nou, er komen mensen uit Suriname en die zijn het Surinaams groente al gewend. Maar als ze zien zeggen, zo, dat is mooi. Hij zegt van, ik wist niet dat ze ook hier in Nederland zo aankwamen. Want kijk, normaal komen ze aan, dan zijn ze al een beetje overrijp, zeg maar. Maar ze komen zo goed aan hier, zodat ze zelf van schrikken. Zeggen ze, hé, ik ga het hier proberen, kijk hoe het hier smaakt. En ze zeggen, het smaakt precies hetzelfde. Het smaakt precies hetzelfde. Ja, klopt. Dus mensen, jullie horen Cultuur TV speciaal voor jullie op pad. Om te kijken of als sopropo de werkelijk in een winkel en je ziet het boulanger Alassane Jafu kiesie. Maar die soort ging om die sopropo. Hier is die sopropo te verkrijgen. En het is, ja, het komt binnen. Dus het is er. Alles is er. Abo. Alles soorten vis, groenten, alles heb ik in huis. Alles heeft deze meneer in huis. Mensen, Toko Kondremang.
Westkruiskade. En natuurlijk, if you have wat van nodig, dan jij hem de. Ja, sowieso. Nou, heb je nog een verhaal? Een mooi Spaantori wat je mee hebt gemaakt? Nou, het is dagelijks een mooie verhaal altijd hier zo. Mensen komen blij, ze komen lachen, dansen, gaan ze de winkel uit. En dat is het leuke van Condreman. Hè? Mensen hebben een en al plezier hier zo. Als ze komen, ze doen hun boodschappen, ze kijken even rond. Muziek staat aan, ze hebben gezelligheid, ze dansen, ze maken een praatje en ze gaan lachen de winkel uit. En dat is de bedoeling van Condreman. Ja mensen, lachen de winkel uit met je sopropo en je lekkere antroa. Dan ga je zo met die, noem maar op, die drie visie. Nou mensen, wij danken jullie weer. We gaan voor jullie op pad. Heb jij zelf ook een verhaal? Dan je Belga Culturo TV en wij gaan voor jullie op pad. Hoi, mensen natuurlijk. Hier in de winkel Condreman kom ik ook een bekende tegen bij ja. Misaba manso olangakba, misaba visi disi. Pem sabi baka. Kruiskade no. Ook wakuna. Want mijn Luca visi, misaba visi disi. Faigo, hoe gaat het met u? Rustig, rustig. Alles gaat goed. Ja. Mooi zo. Ja, ik zie dat je lekker bezig bent. Hoe lang ben je hier bezig? Hoe lang? Ik ben al een jaar of vorige eigenaar en andere eigenaar de nieuwe. Zo rond een jaar of bijna 10 jaar. 10 jaar ik ben. Ik ga nou. Maar hoe gaat het verder? Tegenwoordig, dus ik kon dieren, maar faigo. Ja, het gaat wel. Nou, ik vind als je wat wil kopen, het moet niet te duur zijn voor jou. Is gewoon kopen, want je hebt het toch nodig. Zo is dat helemaal. Hey, maar had je gehoord, tegenwoordig Sopropo mag niet meer uit Suriname komen. Weet je ervan? Nou, ik hoor het van mijn baas, ja, dat alles is ik weet niet of het gaat over heroïne en noem maar op en die dergelijke dingen. Maar ja, en er wordt veel insecten in die groenten en noem maar op. Dus ja, slangen en noem maar op. Dus ik dacht misschien over dat stukje. Oh, dus je denkt misschien, de maar spooi den groente en dat soort dingen. Maar geen enkel land uit Zuid-Amerika of wat, is niet alleen Suriname, dacht ik. Want nog een Sopropo nog maar Schiphol. Dus dat wat jullie hier zien en verkopen naar Europa of Mexico. Ja, ze hebben een andere richting genomen. Het is beter, want ja, en wat gebeurt met die groenten van Europa zelf? Dat is dat ding toch, want de agronomie-serie. Ja, tuurlijk. Dus liever groenten uit Spanje, Europese landen. En ze zijn ook hier bezig in Nederland met bepaalde groenten worden hier gekweekt. Ja, inderdaad. Ik heb laatst gezien banaan. Ja, op de televisie. Ze kweken het hier, de kweken ja de praning. Ja. Banaan, amsooi. Dus dadelijk is aan dat nummer, uit Suriname tomorrow. Maar er komt niet uit Suriname. Er komt niks meer uit Suriname volgens. Ik weet niet precies of. Nee, niks uit Suriname. Helemaal niks meer. Ik denk van niet. Want je moet een certificaat hebben, dan mag het wel. Alleen die Sopropo, je hebt een certificaat en dan mag Sopropo de man een schrijf. Ja, ik weet waarom. Oké, is er nog iets wat mooi Spantori zijn met mee bij jou? Want hoe loopt de Spantori toch? Want je staat al bijna 10 jaar hier in de winkel en zijn met mee, want vooral jij ja toch? Ja, hier vooral ja. Vroeger was het een beetje, je weet hoe de Westkruiskade was vroeger. Nu is het een beetje rustig geworden. Maar ja, het gaat wel. Ja. Dankjewel. Heb je nog mensen in Suriname? Kan hij was mijn luku, kan hij was mijn tak. Hé, lang am na chamas, jongen. Je kan niet wat ook was maar Odi, die je lang niet hebt gezien. Of ja, je mag iedereen de groeten doen. Dan heb je de tijd. Ik heb mijn laatste jongste broer in Suriname, Jeff Pecorni. Die is muzikant. Dus die heeft een eigen groep in Suriname. En ik heb van mijn vaders kant ook broers. Milton die heeft ook een
Kaseko groep. En de groeten. De groeten aan iedereen daar. En natuurlijk Jeff Corgoni, wie kent hem niet? Corny, wie kent hem niet? Natuurlijk, hoe zou man dat niet? Natuurlijk, aan muziek blijft uit Sweetie Conjo Libby. Ja, en dat is het. Nou mensen, jullie hebben het gehoord. Hier te Kondremang, we zijn er weer voor jullie. En natuurlijk, mocht je wat willen hebben, die sopropo is er. En natuurlijk, het mag niet vanuit Suriname komen, maar hier bij Toko Kondremang, daar kan je van alles krijgen. Mensen, schroom niet, blijf niet thuis zitten. Boris Witinyang, die Amzoi, Oker, noem maar op. Nou, ik jou even nee. Kondremang, dat de groetjes aan een ieder tamboeng. Ja, goeiedag dames en heren, kijkers Cultuur TV. Een paar dagen geleden is er een schietincident geweest hier te Rotterdam. En vandaag zijn we ter plaatse. Cultuur TV had nog een live uitzending hiervan gebracht. En vandaag zijn we ter plaatse om te kijken. Ja, de studenten gaan vandaag weer naar school. En natuurlijk, het blijft een triest verhaal om dit mee te moeten maken. Een dokter, een arts, die ook les gaf hier. Natuurlijk, het blijft vervelend nieuws. Vandaag gaan ze weer naar school hier. En het is iets dat nooit meer mag gebeuren. Het mag niet. Dit moet niet gebeuren. Nergens niet. Niet hier, niet in Suriname, nergens niet. Hodori Bradangasa, jou de baka. En je weet het, Toda Kruiskade, dan moeten wij langs de Kruiskade billboard. En vandaag zijn we weer hier bij de heer Ronnie Zwakke. Ronnie Feigo. Hij gaat rustig, hè. Gaat allemaal zo gangetje. En het zonnetje schijnt weer. Weet je, dus de zegen van boven die krijgen we altijd. En daar maak ik nuttig gebruik van. Yes, zonnetje schijn. En natuurlijk, dan gaan we een beetje praten over de actualiteiten. Zij staan naar Grond Tapu of waar dan ook. En natuurlijk, jongsleden willen ook televisie baggen. We kijken naar de televisie en wat zien we? Man schiet, vrouw, kind, dokter, dood. En natuurlijk, het is een triest verhaal. En hij zegt Kondre, omdat die dingen zie je niet gauw hier in Nederland, zeg maar. Hè? Hij zegt je even, want ja, je zit op een school, je les, hè, of je buren, om mij soetikiri. Heb je het meegekregen? Ik heb dat stukje meegekregen, want die dag was het echt zeg maar een ramp in heel Rotterdam Centrum. Het zat helemaal vast. Dus toen we dat zagen en een helikopter die vloog een hele tijd op een onnormale manier gebeurde dat. En toen hadden we door dat er iets mis was. En uiteindelijk kregen we het via de media dat er flink geschoten was. Klopt, want alles maskeretje ze dachten misschien een terroristische actie, want als je hoort ziekenhuis, als mijn long, trouwens jompo schutten, trouwens jompo trapu grong, dan denk je wat is er aan de hand? En ja, het was het gesprek van de dag. Ja, zeker, zeker. Het heeft de hele dag, zeg maar, heeft het media, zeg maar, geteisterd. En ook de gemeenschap natuurlijk, want ja, het is in de buurt, het is Hartje Centrum. En zoiets hadden we al in geen jaren, zeg maar, weer meegemaakt. Dat soort druk en spanning in de stad. En dus het heeft heel veel teweeggebracht. Inderdaad. En weet je wat ik zo vreemd vind? Die persoon, de schutter, die was een leerling, huisarts of weet ik veel wat te worden. Hoe ga je hiermee om? Want voor hetzelfde geld wordt hij geslaagd. Hij had zijn diploma en hij mocht jouw tabletten straks gaan geven. Wat zouden ze moeten doen om zo iemand goed te screenen, joh? Ja, kijk, dat is een hele goede vraag, maar ook een hele moeilijke vraag. Want uiteindelijk, je ziet een persoon van buitenaf, maar wat er allemaal van binnen gebeurt, dat zie je niet. Klopt dat? En dat kan soms levensgevaarlijk zijn. Klopt, soms is het levensgevaarlijk als je zo denkt. Hè. Die man gaat studeren, maar dat er maar ergens in zijn hoofd bovenkamer gaat het niet goed. Nee, zeker niet. Want je kijkt, de spanningen en de prikkels in deze tijd is enorm. En dan denk ik probeer me zeg maar, in zijn situatie ook te plaatsen, maar ook tegelijkertijd om te kijken van hoe hij naar de wereld keek en hoe de wereld naar hem keek. Weet je, dus het was heel vervelend toen ik het hoorde. Maar achteraf dacht ik van dat die jongen die zat met heel veel problemen.
Ja, hij zat met problemen. Schijnbaar kon hij zijn huur niet meer te betalen. En volgens mij met de student. En ik denk, ja, nou maar Larry Boy. Hij is geschoold. Ja, het was geen domme jongen. Maar zo zie je maar dat de wereldsituaties, de wereldbeleving, wat er allemaal gebeurt en wat je allemaal overkomt, kan soms enorm beïnvloedbaar zijn. En als het soms zo ver gaat dat het je zeg maar geestelijk onder druk gaat zetten. En als mens kan je al misschien niet zoveel van hebben. Dan kan het soms de laatste druppel die kan wel voor gigantische problemen zorgen. Zodat zo iemand misschien doorslaat. Ja, dat doet me ook denken. We laatst een man met een piloot ook toen bij Free One Plane. Dan om met smart in een plane. Ja? Maar bleek dat in de Beroko Sabong. Ja, zo zie je dat voor alibisme systeem er ook. Hè? Want je praat niet alleen over mens, je praat niet over één persoon, je praat over een dubbele persoon bijna. Je praat over lichaam en geest. Want als je merkt dat als ik in mijn bovenkamer, dan moet je hulp zoeken. En neem geen mensen mee als het niet goed gaat. En dan ga je hulp zoeken. Er zijn instanties. Dan kan je maar zeggen, waarom moet je een heel vliegtuig meenemen? Of moet je buren vermoorden? Of, als je iets wilt doen met jezelf, ja, ga hulp zoeken. Laat je buren met rust. Ga hulp zoeken. Ja, maar als het eenmaal kijkt, voor ons is het denk ik heel makkelijk gezegd. Ik praat er niet goed, maar op het moment wanneer het geweld of het stukje onbeheersbare stuk jou zeg maar beïnvloedt, dan denk ik dat je weinig grip erop hebt. En dat je misschien gaat denken dat dat de werkelijkheid is. Dat is die persoon zijn werkelijkheid. En dan zou die misschien graag wel willen. Als hij een bepaalde rust had, als hij een bepaald bewustzijn had, dan zou hij best wel willen om voor hulp te vragen. Maar dat is op dat moment is dat zijn beleving. Dus dan doet hij ook wat in zich opkomt. Ja, dat snap ik ook wel. Hè? Maar even voor de duidelijkheid. Als iemand meekijkt en die merkt van, hey, meneer Vierschutie, zoek hulp. Het is altijd goed om vroegtijdig op het moment wanneer je voelt in je lijf, zeg ik, naar de anderen toe van dat op het moment wanneer je voelt dat er iets in je gebeurt wat je eigenlijk niet kan verklaren, dan is het altijd goed om hulp te zoeken, want dan moeten de professionals met je meekijken. Inderdaad, zo is dat helemaal mooi. Ander onderwerp. Even kijken, herdenkingsdag vandaag, SLM-ramp. Kan je... De problemen. Dat zijn de problemen. En omdat het vandaag een herdenkingsdag is, dan nemen we het even mee in ons item. Kan je herinneren de dag? Waar was jij op die dag? Op die dag was ik thuis, want als ik het goed heb was het op een avond gebeurd. Dus ik zat thuis en mijn televisie die staat altijd aan. En ik zag dat allemaal binnenkomen. En het was ook zo'n heftige dag als het probleem waar we het net over hadden. Het was een hele heftige dag dat heel Nederland geteisterd. Ja, Sanseki Grondtapu, omdat het is een ramp ongekend. Omdat zoiets gebeurt niet vaak. En als het gebeurt, dan is Seki. Ja, zeker. Het zet gelijk heel het land op zijn kop. Inderdaad, en dus ook bij deze herdenkingsdag staan wij ook stil hier even bij. Ja, mensen van Cultuur TV, we zijn op de Kruiskade en natuurlijk willen we weten hoe gaat het hier op de Kruiskade. Zijn er nog dingen die we moeten weten, want tot dit jaar zo, dan hebben we deze meneer die ons de ditjes en de datjes. Informatie mensen voor Cultuur TV hier op de Kruiskade met een mooie cross-serie. Ja, kijk, we zitten hier zo op de kade, op de Westkruiskade. Het is eigenlijk bijna de rode draad van Rotterdam. Want iedereen die naar Rotterdam komt, waar ze ook vandaan komen, ze moeten op de kade komen. Want dit is bijna het hart van Rotterdam. Weet je, dus er valt altijd wat te beleven hier op de Kruiskade. Leuke dingen, vervelende dingen. Maar ja, het is allemaal part of life. Dus uiteindelijk moet jij als mens een manier vinden om met al dat soort stukken in het leven om te gaan. Ja, zo is dat helemaal. Het leven is iets wat jij moet het leuk maken. Jij moet de slingers ophangen. Maak het gezellig. En nog een vraag, de hamvraag, mensen. Op dit moment is er een item, sopropo en nog een sopropo. Dat ding is niveau van, een sopropo mag helemaal niet uit Suriname. Hè? De winkels verkopen sopropo. Wat zou de reden kunnen zijn? Want alle groentes mogen komen, tenzij je een certificaat hebt. Maar de sopropo niet. Dus ook al heb je certificaat, het mag niet. Het mag het land niet in. Wat zou de reden kunnen zijn, denk je?
Nou kijk, daar kan je wel verschillende suggesties op loslaten. Want als ik zie van Sopropo is sowieso vanuit Suriname weten we dat het bijna een monstergroente is. Er zitten alle vitamine in. Dus het heeft een enorme economische waarde. En dan als ik zie van hoe ze het allemaal geboycott hebben en dat het niet meer het land in mag komen. Kort daarna zie je dat ze een dusdanige promotiecampagne er tegenover hebben gesteld. Ze zijn het gaan onderzoeken. Diep in de boesboes in Suriname zijn ze geweest om het te onderzoeken. Dat zijn de stukken die ik heb meegekregen vanuit de media. Diep in het boesboes zijn ze het gaan onderzoeken. Alle informatie hebben ze binnengehaald om te weten van wat voor stoffen zitten erin, hoe wordt het allemaal verbouwd. En uiteindelijk hebben ze een muur eromheen gebouwd dat het niet meer Europa of Nederland binnen mag komen. En ze zijn het zelf gaan verbouwen. En dus dan kan je zelf dusdanig veel vragen gaan stellen van dat, wat is de reden? Hoe komt het dat ze dat hebben gedaan? Is het puur vanuit de economische waarde wat het heeft? Dus dan heb je al gauw een besluit van dat ze hebben het daar gestopt, hier mag het. En uiteindelijk gaan ze het gigantisch uitbouwen. Dan heeft het toch de aanwijzing dat het door het stukje economische waarde gaat. Economische waarde, dat is duidelijk. Want je ziet duidelijk van, jongen. Alle de groente mag komen, dus Antroa mag komen, pompen of weet ik veel wat. Kousenbal mag lekker komen, je moet een certificaat hebben. Maar Sopropo, wie is absurd? Het valt wel een beetje op, hè. Ook al heb je een certificaat, het mag het land niet in. Dus het zet vraagtekens. Dus dan de meningen zijn we natuurlijk, we willen weten waarom. We zijn op zoek naar antwoorden. En als het hier in Nederland verbouwd is, hè, door de instantie zelf, dan ja. Dat ben je nou een lampenbron. Ja, zeker weten lampenbron, want het heeft dusdanig economische waarde. En het is zelf ook bijna medicinaal. Want als je het gebruikt en je hebt bepaalde klachten, hoge bloed, al dat soort dingen. Het zuivert dat allemaal zo'n beetje. Dus dan is dat zo'n beetje, denk ik, de reden dat ze het wegkappen. En dat ze zeggen van, we gaan het nu vanuit Europa doen. En uiteindelijk onder allemaal hun voorwaarden. Dus de grootste voordeel die ze eruit halen, draait puur en alleen uit economie. Ja, uit economie, want ik was net bij de buren hier, bij het winkelcentrum hiernaast. En die heeft een Sopropo in zijn winkelkasten. Die verkoopt het ook, vroeg hem ook net hoor. Waar koop je het allemaal? Een groothandel. Hij zei, het komt uit Mexico, Suriname niet. Maar landen in Spanje en dat zo. Spanje, noem maar op, maar niet uit Suriname meer. Nu in Europa wordt het gigantisch veel verbouwd, vanwege de voordelen. Dus het mag niet uit Zuid-Amerika of wat, als het maar uit Europa komt. Goed, dan ja, dat is een beetje duidelijk weer. Ja, toch? Goed, zijn er nog dingen? Zij dacht, hey, dit is een ditje, of dit is een datje, of dit is een, noem maar op. We zijn benieuwd, heb je iets? Ja, kijk, het meest belangrijkste wat me van de week heeft beziggehouden is sowieso gebeurtenis in Rotterdam, in het ziekenhuis. En mensen die zeg maar onnodig het leven hebben moeten verlaten op zo'n brute manier. Dus we moeten ons daar nog van bekomen. Om op een gegeven moment een plek te geven en dan weer verder te gaan met ons leven. Want vervelende dingen mogen we verwachten. En hoe meer de druk opgevoerd wordt, economische druk, dat is een van de grootste redenen dat mensen tot wanhoop kan dwingen. Dus dan, ja, het is heel vervelend, maar ik hoop dat ze een manier gaan vinden om een bepaalde rust, zeg maar, weer onder de mensen te brengen. En dat ze weer op een leuke manier, zeg maar, het leven kunnen gaan leiden. Mooi, dat waren weer de wijze woorden van Ronnie. En wij zijn blij dat we hier mogen zijn. En mensen blijven afgestemd natuurlijk op Kulturu TV. En natuurlijk blijf het doorgeven. Kulturu TV speciaal voor jullie. En natuurlijk blijf je bellen. We zijn hier in de winkel, Ronnie. Loopt het een beetje, Ego? Oh ja, kijk, ik ben sowieso, ik doe het al heel lang. Ik doe het met plezier. En op het moment wanneer ik zie van dat er komt even een daling, ja, dan komt die creatieve geest weer omhoog. En dan ga ik weer dingen bedenken en dan weer even een boost geven. En dan gaan we gewoon weer verder. Zo is dat helemaal. Hododi Bradangas, Jou de Baka. Kulturu TV. Ja mensen, natuurlijk, we zijn op pad voor jullie. En natuurlijk, we want to smaak dat we actie de faf ding. Ja, ook toe, om met een brada baka dat we actie maar faf en bij. Wat is je naam? Feide, wat is je naam? Harold en ik go rustig. Mooi man Harold. Faigo, kijk de situatie in Suriname, Holland. 5 en atore go. Fa alibi ek wakano de. Want aten kom orot tranga.
En waarschijnlijk krijg je ook die berichten dat Assan komt Hibi. Wat hoor jij allemaal? Nou, heel veel. Ik volg de berichtgeving vanuit Suriname regelmatig. En naar mijn mening gaat het absoluut niet goed in Suriname. Als je kijkt naar de levensstandaard in Suriname, is het bijzonder hoog geworden, is bijzonder veranderd. En natuurlijk is het hier ook moeilijker geworden. Alles is duurder geworden. Maar vergeleken met Suriname is het... nee, ik hoor van vele mensen dat ze niet meer uitkomen. Ze komen nu uit met een salaris. En help je, doe je misschien aan was mij vragen ze soms geld misschien. Of hoe zou je ze kunnen helpen? Wat kunnen we doen dat het voor hun een beetje lichter is? Welke verhalen hoor je het meest? Nou, kijk, als eerste hoor je dat mensen deze regering niet meer in het zadel willen hebben. Ze willen gewoon dat ze weggaan. Maar het gaat niet zo makkelijk. Dat is logisch. Maar aan de andere kant heb ik ook heel veel geluiden opgevangen van mensen die heel veel hulp vragen aan familieleden in het buitenland. Ik heb zelf heel veel familie in Suriname. Maar oké, in mijn richting wordt die vraag niet gedaan. Want ja, de meeste mensen werken. Maar je voelt aan dat je, als je in de gelegenheid bent, dat je de mensen toch een steuntje kunt geven in de rug. Weet je wel, dus af en toe dan steun ik ze wel, ja. Want ja, alibi contract toe, je kan ze steunen, maar alibi contract je doet je maar stroom kon hebben, alles zo staan. Want merk jij er wat van hier in Nederland ook? Ja, hier merk je het wel. Als je in de supermarkt loopt, dan zie je het aan de prijzen. Dat zijn geen prijzen van 3 jaar geleden. Alles is 3 keer zo duurder geworden of 4 keer zo duurder. Weet je wel, dus je moet toch een beetje gaan letten op je budget. Dus wat dat betreft, dan, ik ben niet echt iemand die let op mijn budget, weet je. Ik ben een snelle koper, weet je. Maar toch dwingt dat jou om te kijken wat je allemaal in je kar zet, weet je wel. En als je toch een beetje rekening houdt met je budget. Ja, toch rekening houden, maar toch even los. Dat is op een troa je bij. Ik los helemaal bij, ja, dat moet toch niet ai. Dat wel. Zo zijn er nog vele dingen. Kijk, je moet gezond leven. Toch? En je moet toch, voor als je gezin hebt, moet je voor je gezin kunnen zorgen. En dan kun je een moeilijke uitzondering maken. Dat is heel moeilijk. Dus dat betekent dan dubbel zo hard werken en ja, gewoon ervoor gaan. Zo is dat helemaal. Doorgaan. Ja, het leven, niets komt aanwaaien in Fiti. Hé, maar heb je gehoord laatst, want Soeto, jij Rotterdam, want Soeto, want dat rakier aan de heb je het meegekregen? Ja, ik heb het gevolgd, ja. Ik loop toevallig af en toe met mijn dochter in datzelfde ziekenhuis. En ik ben God dankbaar dat ik die dag niet aanwezig was. Want het was een behoorlijke panieksituatie en dan hoor je allerlei verhalen van wat er allemaal is gebeurd. En ik vind het buitengewoon triest. Kijk, je weet niet wat in iemand zijn hoofd omgaat, maar dat het zo ver moest komen. Ik bedoel, er waren al bepaalde signalen, dus er is gewoon te laat ingegrepen, naar mijn mening. Te laat ingegrepen, ja, het zou kunnen, want als die signalen al vooraf zijn afgegeven dat die man, want als hij heeft zijn buurvrouw ook neergeknald, dan naar het ziekenhuis gegaan, zoetdrap en bagga, want er was een meningsverschil met zijn buren, geloof ik. Ja, ik heb vanuit de media heb ik dat vernomen, dat er een meningsverschil was met de buren en daarna, na dat hele gebeuren, heb ik ook vernomen dat hij uit zijn huis gezet zou worden door de rechter. En ja, als je het zo volgt, zijn er zoveel factoren geweest die een rol hebben gespeeld. En ja, de druppel. Het was gewoon te veel voor die man, denk ik. Ja, het was te veel. Die buurvrouw belde vaker, geloof ik, naar instantie voor hulp. En omdat zij, zo wat ze zeggen hoor, zij was met een donkere man, geloof ik. En dat vond hij waarschijnlijk ook minder. Dat was iets wat hij ook schreeuwde voor haar, geloof ik. Ja, maar waarschijnlijk vanuit de irritatie, hè? Want als je het zo een beetje volgt, dan wat ik dan heb vernomen, dat hij bepaalde dingen deed en dat die vrouw gelijk daarop reageerde en de politie belde. Ja, je weet niet hoe lang dat speelde, dat weten we niet. Weet je wel, je weet niet hoe lang die man de irritatie heeft opgebouwd in combinatie met wat hij heeft meegemaakt.
op zijn opleiding. Maar daar heeft er ook wat gespeeld, heb ik gehoord. Dus ja. Ja, heel triest verhaal natuurlijk. Wij wensen die mensen natuurlijk, de familie, heel veel sterkte. Oké, even nog een vraag. Wat ga je vandaag doen? Je borwan Sutinjang en dan mag je de mensen de groeten doen via Bismait in Sanang of zo. Nou, sowieso ben ik van plan om okrosoep te koken vandaag. Dus, Wat mooi, Steve, okro, bravo. Ja, Steve okro bravo, ik heb vandaag gehaald voor de dag. Dus ik ga vandaag gewoon die okro bravo koken. Ik loop al een paar dagen met het idee rond. En laatst ging ik naar de zaak om die okers te kopen. En hadden ze alleen maar van die kleine dingen. Het was niet mooi, weet je. Dus heb ik het uitgesteld tot vandaag. En nou, dat wordt het vandaag. En ik wil ook mijn hele familie groeten in Suriname. Ik zie dat ik daar moet kijken. Dus ik groet familie en vrienden in Suriname. En ik wens het allerbeste toe in deze tijd. Ja, ik hoop dat er heel snel een oplossing komt rondom de hele situatie in Suriname. En dat alles goed mag gaan. Mooi zo, goed zo. Dankjewel voor dit kort gesprek. En dan ja, wat er is baka. Nou, we lukken de mening baka. Abo, thank you. Thank you. Dankjewel voor het kijken. Wij van Cultuur TV zeggen altijd, ja, bel als je een vraag hebt. Wil je iets weten? Cultuur TV gaat speciaal voor jullie op pad. En is er iets? Zij want Sabi, bel